Muntsjesiel zitten ze er net op te wachten. De extra gasopslag krijgt verderop bij Griepskerk. Verliezen hier wie het plan dat de opslag definitief sluiten zou. Maar nu lijkt het erop dat je de komende jaren extra gas van Nederlandse huishoudens opslaan wordt. Het voelt voor ons een beetje als ook het verschuiven van het probleem. Want volgens de rapporten zou dus kans op een beving of bodemdaling minimaal zijn. Maar we hebben in dit gebied nu al te maken met schade aan woningen en schade door middel van bodemdaling. Dus wie zegt dat dat niet gaat toenemen? Met de gasopslag bij Griepskerk wil het kabinet het grote Grenslander gasveld jeder sluiten. In de zomer wordt gas opslaan onder de groen, zodat het winterdijs broekt worden kan. Er is likwijls wokkels op aardbevings en skeer aan huizen. Ik weet van bepaalde boerderijen, net buiten Munnekerzijl, die wel degelijk heel veel schade hebben. En die zijn ook al vaker in het nieuws geweest. Hè, dat ze eigenlijk vechten tegen compensatie. En ik denk dat de grootste voorwaarde is dat als er schade is, dat je niet maanden, misschien wel jaren onderweg bent om het te vergoed krijgen of te herstellen. Maar dat er kortere lijntjes zijn. De fractie van Sin in Noord-Eerst-Friesland maakt het hem zwaar genoeg de gasopslag. En komt in de rietsgekomsten van Tongersje mij vragen. In Muntsjesiel en omliggende dorpen houden ze de vinger aan de pols. Want een situatie als in Greensloon, dat willen ze beslist voorkomen. Wie zegt dat we die praktijken van Groningen niet hier gaan krijgen? En wat brengt dan de toekomst? En als je ziet hoeveel mensen daar gedupeerd zijn, wat gaat hier dan gebeuren?